Maar jouw professionele camera's worden de wedstrijden van drafbaan Victoria Park Jutedij in beeld gebracht. Want de koers de midden in het Wurg net alleen nog in Wolverkeer te volgen, maar we live uitstuurt in de Franse wetcafés. Norginho maintenant qui va l'attaquer. Un peu rentré, on termine bien avec Kevin Bocage, avec Moussa Javi, avec Norginho qui vient le faire aux avant du poteau. Norginho le 10 qui s'impose, le 2 Quatuor du Bouffet deuxième et il y aura photographie pour la troisième place. De gearwerking bij de Fransen is van groot belang voor de inkomsten van Victoria Park. In Frankrijk wordt volle meer wet op koersen dan in Nederland. En dat betekent dat er een soort yield vanuit Frankrijk binnenkomt. Van elke euro die de Fransen inzetten, gaat 3% naar Wolverkeer. Hans Zinnige werkt het al 15 jaar als speaker bij de drafbaan. En hij is van het eerst zo'n jaren weer eens positief. Ze draaien nu gewoon eigenlijk op wat ze hier omzetten op de baan. Plus wat er van Frankrijk binnenkomt, draaien ze eigenlijk met een plus. En dat is eigenlijk zolang ze op deze locatie zitten nog nooit gebeurd. Jarenlang had de drafbaan in financieel zwier zitten. De laatste 20 jaar ging de baan 2 keer failliet en 3 vliegen zelfs sloop te worden. De drafbaan zoekt plakmaatje van Nijbouw, maar Safir kwam het net. Hienste fokker Casper Veldink en zijn zakenpater John Boosman kochten de baan en de volgen een flinke opknapbeurt. De drafbaan was zowel binnen als boeten onder handen nam en vliegen hier in september gingen de dwarden van een Nij Victoria Park iepen. Die investering liep het ontnauwta een succes. Want, nevens vastzitter Arend Vladeres gaat het goed bij de boekhouding. Ja, we staan er financieel prima voor. We hebben vorig jaar wat aanloopverliezen gehad. Dat is helemaal niet raar in het eerste jaar. We draaien nu prima. We kunnen de kosten goed betalen. En dankzij het Franse project houden we zelfs een paar cent over. Een stabiele financiële basis had ook een positief effect op de koersen die het verdienen worden kunnen. In het verleden wie dat vaak het probleem. De koer net genoeg prijsgeld worden onder deelnemers werd toch de topinders net meer aan. Doordat de Fransen spelen op onze koersen krijgen wij extra geld. Daarvan kunnen we het prijzengeld weer verhogen. Met hoger prijzengeld krijgen we weer meer paarden. En dat is allemaal een lange termijn traject. Maar met meer paarden en betere paarden krijg je ook een mooier product. Dus dan kun je het ook verkopen. Kijk, je kan nou wel zeggen tegen mensen van kom in Wolven gaan spelen. En mensen vinden het misschien wel leuk. Maar als je echt een heel hoog niveau haalt, en dat kan je straks met het extra prijzengeld gaan doen, dan wordt het leuk om er naartoe te gaan. Want dan zie je toppaarden. Er komen paarden uit heel Europa hierheen. Dat gebeurt nu al. En dat zijn mooie dingen om naartoe te komen. Daar krijg je ook mensen mee op de baan. De gearwerking bij de Franse boen is duidelijk van levensbelang van het bestaan van Victoria Park. Op dit stuit worden er van alle wedstrijden die het Wolverkeer organiseert 10 per jaar uitgezonden op een Franse televisie. Beide partijen binnen ontnauwt goede gesprekken over het project en er zit misschien wel meer in. For sure, there is a possibility because we are very happy with the result, the recent result. So we expect that in 2012 we will have a partnership stronger, and we're gonna have some news, I think, in the middle of this year. Het klinkt al eer positief, maar de vraag is wel of de gearwerking maar in je partij een veilige aanpak is. Want wat gebeurt er als de Fransen haar nog hebben van de Nederlandse koersen? Als dit project ooit zou stoppen, dan hebben we wel een probleem. Want dan zijn we weer terug bij de basis. En dat is die 5.000 euro per koers die hier gespeeld wordt. Dat is te weinig. Maar dit project bevalt in Frankrijk ook zo goed dat de Fransen al hebben aangegeven dat ze graag met ons door willen. En volgend jaar willen ze nog meer gaan doen. Ja, nou op zichzelf risico ja en nee. Het is een onderdeel van. Sinds de baan weer open is, zijn we ook enorm gegroeid in aantal sponsoren. Borden die we verkopen, leden van de businessclub, entreegelden. Er is veel jeugd, dat is de toekomst. Dus echt afhankelijk zijn we niet, maar het is wel heel lekker om ze erbij te hebben. Quatuor du Bouffet d'en profiter, le numéro 2 Norginho, troisième avec en deuxième position maintenant d'ailleurs Norginho qui va attaquer Quatuor du Bouffet. Patrice, attention en dehors aussi.